Veel publiek stond er langs de kant op deze lentezondag om de renners van de parenloop aan te moedigen. Ook dit jaar deed weer een grote groep topsporters en recreanten mee aan de renwedstrijd. Beginnend met de top. Keniaan Alex Tibet wist het tempo goed vast te houden en kwam dan ook als eerste over de finish met een tijd van 29:19. Very happy, yeah. Since that I train here, I come 2 months in Belgium and I'm happy for my results, yeah. Parcours is niet dat makkelijk, het is moeilijk met de calves. At the start I was thinking to go fast, but when I felt the wind, and I said, no, it's not good for the time now. I'm not in my level best, but I came here to test my shape, yeah. And it's good, I'm doing good, yeah. Bij de vrouwen won Imana Truyers. Voor haar was het meer in voorbereiding op wat nog komen gaat. Het was eigenlijk een wedstrijd dat ik ging meepikken richting de 10 miles in Antwerpen. Aangezien ik 2 weken geleden een Venlo heb gelopen, mijn halve marathon, was dit zo een beetje toch terug een sneller tempo opzoeken. Maar wanneer die heuvels komen is het echt wel moeilijk om het tempo hoog te houden. En zeker als je heel de wedstrijd quasi alleen loopt. Maar ik heb eigenlijk mooi steady kunnen blijven lopen en daar ben ik blij om. En met de winst dan nog pakken is dan des te mooier. Kers op de taart. Ja, inderdaad. Allee, kers op richting nog een goed voorjaarsseizoen. En dat geldt ook voor een aantal renners van de recreantencategorie, die even daarna zijn gestart. Ik ren eigenlijk volgende week de marathon in Rotterdam. Dus dit was als laatste training, dus het is goed gegaan, gelukkig. Het ging wel goed, maar het was wel echt heel warm. Ja. Dus vooral de temperatuur was pittig. Ja, en het is de eerste keer wat 10 loop, naar altijd lange duurlopen gedaan. Dus het was echt wel even aanpoten, zeg maar. Maar niet bij iedereen liep het even vlekkeloos. Hoe ging het vandaag? Heel slecht. Heel zwaar. Hoe komt dat dan? Ja, ik heb gisteren nachtdienst gehad. Tenminste, ik ben gisteren uit de nachtdienst gekomen. Ik denk dat dat het is. Zijsteek na 5 kilometer. Na 5 en daarna was het... Maar ben je uiteindelijk tevreden met je tijd? Nee. Dus, Wat was je tijd? 46 minuten, nog wat. Dat klinkt mij als een snelle tijd. Ja, bij mij niet. Nee. Nou, je hebt het toch overleefd. Ja, dat wel. Gelukkig maar.